Goedemiddag en welkom bij deze extra joert. 18 in je cel, dat is de straf die Jasper S. kreeg net voor de dubbele verkrijfting van en de moord op Marianne Vaatstra, 14 in Lien. De rechter Bert Dulle wiesde van een moon vonnis. De rechtbank stelt hier dat het gaat om buitengewoon ernstige misdrijven. Er is nauwelijks een voorstelling van te maken van wat Marianne op de laatste momenten van haar leven heeft moeten meemaken. Allereerst was daar de schrik van een meisje dat toch al bang in het donker was toen zij op een stille weg van achteren werd aangevallen door iemand die uit de duisternis kwam opdoemen. Daarna de bedreiging van het mes en de vernedering en walging van de afgedwongen orale seks. Vervolgens het stuk snijden van een aantal kledingstukken wat zeer angstaanjagend moet zijn geweest, waarna het tweede deel van de verkrachting begon. IJzingwekkend wordt het als men op zich laat inwerken hoe Marianne de laatste momenten van haar leven in eenzaamheid heeft moeten doormaken. Het moet haar duidelijk zijn geworden dat verdachte haar leven wilde ontnemen toen hij de verwurging met de BH inzette. Toen haar leven daardoor nog niet wilde wijken, is daar tenslotte een eind aan gemaakt met 3 gerichte halssneden. De rechtbank komt dan nu tot de uitspraak. De rechtbank verklaart een gedeelte van de telastenlegging, waarin de zinsnede staat, anderszins seksuele handelingen met Marianne Imke Vaatstra verricht en opgenomen onder het in 2 te lasten gelegde nietig. De rechtbank verklaart het onder 1 primair en 2 te lasten gelegde bewezen en strafbaar. De rechtbank veroordeelt verdachte tot een gevangenisstraf voor de duur van 18 jaren. De rechtbank verklaart niet bewezen hetgeen meer of anders is te laste gelegd en bepaalt dat de vorderingen van de benadeelde partij niet ontvankelijk zijn. Bij de rechtbank in Ljouwen, het is verslagjouwer Auke Zeldenrust. Auke, 3 weken Lien, eerst keer de officier van justitie, nog een celstraf van 20 jaar. Dat valt dus leger uit. Waarom is? Ja, de rechtbank houdt bij het vonnis altijd rekening met een heel soort omstandigheden. Zoals bijvoorbeeld jongen naar de persoon van de verdachte van Jasper S. Dat het toch blijkt dat hij in 1999 nog niet met in onrekening was. Dus een zogenaamde first offender. Dat wordt meewoegen. Er wordt ook meewoegen dat hij bijvoorbeeld geen stoornis hier. Dat wordt meewoegen. Wat ook belangrijk is voor de rechtbank is dat als je zoekt naar orenuitspraken in het land over deze zaken, dan kom je vaak uit op 14, 15 jaar. Nou, de rechtbank heeft daarvan zijn dat is te leeg, want het is te gruwelijk, het is te ingrijpend geweest. En passerjochter Mariske van der Kuil vertelde het van de Monsa. Er moet gekeken worden niet alleen naar de ernst van het feit, maar ook naar straffen die in soortgelijke zaken worden opgelegd. Naar de persoon van de verdachte. En al die omstandigheden bij elkaar maken dat een straf van 18 jaar gerechtvaardigd is. Ja, ook Jasper S. Het hield iets zijn dat er alles in een roes dien had. Daar is de rechtbank dus net in margien. Nee, de rechtbank heeft wel weerst op zijn verhaal. Van hij het heel vaak zijn van ik heb in paniek handelen. Maar de rechtbank zei van ja, dat is net helemaal weer. Want na de seksuele dier, kwam hij bij zijn positieven. Kon hij nadenken. Kon hij bijvoorbeeld denken aan zijn eigen familie. De gevolgen daarvan. Dus hij wie er wel bij. Hij hier toen sinds kennen van ik stop nou, ik in een huis. Wat hij vervolgens dienen had, is hij het haar wurgt met haar BH. Toen jette hij dat ze nog ziek hield, dat ze nog leefde. Dat weer ook een moment, zei de rechtbank, toen kon hij besluiten om voor te gaan. Het hij nadien, het hij een mes pakt. Dus de rechtbank concludeert daaruit dat hij genoeg momenten gehad heeft om na te denken over zijn dier, over de moord, over de gevolgen ervan en dus voorbedacht te raden. En zo was het van de moord ook uitlijn. Verdachte heeft in al zijn verklaringen overvloedig gebruik gemaakt van de woorden paniek, roes, opwelling en soortgelijke woorden, die duiden op een gebrek aan rationele gedachten. Zelfs het trekken van het mes nadat Marianne zich verzette tegen verdachte, toen hij haar van de fiets trok, zou volgens verdachte zijn gebeurd in een reflex. Hoe dit ook zij, de rechtbank is tot de overtuiging gekomen dat verdachte na het klaarkomen een moment van bezinning heeft gehad. Immers gelet op zijn verklaringen over de veranderde gemoedstoestand na het klaarkomen, gelet op zijn besef van de nadelingen die de ontmaskering voor zijn gezin en familie zouden hebben, en voorts gelet op de weloverwogen serie handelingen die verdachte heeft verricht, welke handelingen de nodige tijd moeten hebben gevergd,
heeft verdachte niet gehandeld in een ogenblikkelijke gemoedsopwelling, maar heeft hij zich wel degelijk beraden op het doden van Marianne. Ja, de ruchten wie dat, Bert Dulle. Nou ja, ook een zelden rust dan de reacties op deze uitspraak. Ja, die kwamen daar voor een dagelijkse nee. Ja, de familie Vaatstra die zei van de morgen toen ik mij zo spruts van... Ja, eigenlijk hoop ik dan toch dat die 20 jaar eruit komt. Het maximale dat de eerste is. Dan komt er 18 jaar uit. Ja, ze zijn er wel tevreden mee. Maar ze kennen natuurlijk mijn gevoel naar hoe is van... Ja, Marianne komt net weer om. En ja, uiteindelijk hier, Bouke Vaatstra, dat zei 3 weken lien ik... De heegste straf wil levenslang, maar dat ken gewoon net. En wij vongen Vaatstra naar oren van het vonnis op. Die Vaatstra, hoe is de reactie? Ja, nou, ik had het wel ongeveer verwacht. Wat vindt u ervan, 18 jaar? Nou, veel te weinig natuurlijk. Ja, veel te weinig. Ik had sowieso 20 jaar, het was eigenlijk nog te weinig, maar ja goed, dat is nou eenmaal de Nederlandse wet. Wat vind je ervan dat hij er zelf net bij wie? Nou kijk, en daar kan je nou weer de rat aan. Hè? De rat van er zelf niet bij, voor de feiten weglopen. Ja. Wie dat een teleurstelling voor jou? Ja, dat is een teleurstelling. Maar ik had het van hem wel verwacht natuurlijk. Want ja, hoe koud hij de vorige keer ook bij zat, nou, dan kun je dat verwachten. Dus zijn van de mondje in mij van, ik hoop dat het toch 20 jaar wordt, het wordt 18. Er wordt niet toch door heger beroep. Wat zoen jullie ervan vinden, heger beroep? Nou, nee. Ik denk niet dat het hoger beroep wordt. Alleen al om het feit van ja, wat wordt het dan? Dan kan het ook wel lager worden, maar het kan ook hoger worden. Maar sjoggen jullie er dan zin op, zin een heger beroep? Wil je ook graag dat het juist gebeurd is? Ja, eigenlijk wel. Laat het maar gebeurd zijn. Het is nou de uitspraak, dus hier kan ik wel mijn leven. Kunt u dus ook op dit moment dan zeggen van ik heb nu rust, ik kan het gaan afsluiten? Nou, nee. Ja, je krijgt nooit weer rust natuurlijk. Hè? Ons leven gaat wel door. Maar Marianne, en zoals de rechter straks ook zei, op een afgrijswekkende manier om het leven te brengen. Kijk, dat leg je niet zomaar naast je neer natuurlijk. U zit ook nog met veel vragen. Wat doet u? Bent u wel blij dat het nu voorbij is dan? Ja, logisch. Dat zei ik net. En, dit is wel het einde. Tenminste, dat hoop ik. Maar u zit ook nog met heel veel vragen, hè? Wat hem betreft, hè, wel, ja, absoluut. Maar ja, daar blijf je ook mee zitten. Maar goed, dat kunnen we nog proberen in de komende tijd om een gesprek met hem. Hoe wil je dat dan doen? Nou, via de officiële instanties. En die zullen officieel dus een gesprek onvrede in de gevangenis in Zwolle? Ja. Heb je al contact gehad met een advocaat daarover? Nee. Maar ja, goed, het is nou zo druk geweest hè, met deze zaak en wat er nog komt. Ik bedoel, daar heeft er nog geen tijd voor. En wat is dan de eerste vraag die je hem stellen? Ja, dat zie ik dan wel. Dat kan ik nou niet zeggen. Wat dat u? Bouke Vaatstra dus de ouder van de uitspraak. Ja, ook dan de reacties van de orenpartijen, het ministerie en de advocaat van Jasper S. Ja, die partijen die tinken toch nog naar oer heger beroep. Beide partijen hebben wel, Jimmy zei van ja, zo'n heger beroep, dat wordt het maar en dat wordt het maar. En ik heb toch het gevoel dat zowel het ministerie als de advocaat een punt zetten wil. Aan de andere kant, ja, 18 jaar is wel een hege straf, zei Jan Vlug. En hij mat Jasper S. nog injochtje, dat zal hij van een beetje doen. En ja... Hoe het Openbaar Ministerie en Jan Vlug reageren, dat peilden wij van de morgen voortdaags naar de uitspraak. Nou, we zijn in ieder geval teleurgesteld dat de rechtbank moord bewezen heeft verklaard en geen gekwalificeerde doodslag zoals wij hebben bepleit. En de straf is wat hoger dan wij hadden bepleit. Maar ja, goed, de echte juridische merites van de zaak moeten we toch nog bekijken. U hebt 3 weken geleden gezegd, eigenlijk vind ik maximaal 15 jaar, dat vind ik rechtvaardig. Ja, daar zit nogal wat tussen. Ja, daar zit nogal wat tussen, maar als je naar de voorwaardelijke vrijheidstelling kijkt, dan gaat er van dat verschil nog een jaar af. Dus 15 jaar zou zijn 10 jaar zitten, dit is 12 jaar zitten. We moeten dat goed bekijken en we zaten van het begin af aan erin, hebben we gehoopt dat een hoger beroep niet nodig zou zijn. Dus ja, daarom hebben we ook ingestoken op 15 jaar en niet lager. Maar wordt daarmee de kans op een hoger beroep groter? Nou, dat weet ik niet. Dat moet ik met Jasper natuurlijk overleggen, de vonnis bestuderen enzovoorts. Maar we zijn allemaal, iedereen heeft denk ik de insteek dat niemand zit op een hoger beroep te wachten. Nu is uw cliënt, Jasper S., die is er niet bij. Waarom niet? Vanwege persoonlijke omstandigheden. En wat zijn dan die omstandigheden? Daar laat ik het bij, persoonlijke omstandigheden.
Hoe groot acht u de kans nu op hoger beroep? Dus u gaat uw cliënt nu inlichten. Wat zal zijn reactie zijn? Want u kent hem goed. Dat weet ik. Dat moet ik met hem bespreken. Ik kan niet zo zeer voor mijn beurt praten als ik dat zou zeggen. Het enige wat ik kan zeggen is dat ook het proces natuurlijk een zodanige belasting voor iemand is. Om dat nou nog een keer helemaal opnieuw te doen, dat is een beetje de afweging. Pieter van Rest, 18 jaar is de uitkwam. Is het ministerie tevreden ermee? Nou, we zijn uiteraard niet op voorhand ontevreden in ieder geval. Wij hadden 20 jaar geëist. Wat voor ons heel belangrijk is dat de rechtbank met ons van mening is dat er sprake is van moord. Dat er sprake is van voorbedachte raad. Het is ook hartstikke belangrijk om dat vast te stellen. Uiteindelijk kiest de rechtbank in alle afwegingen van alle factoren om 18 jaar op te leggen. Nou, wat we uiteraard gaan doen is dat vonnis goed bestuderen. Wat zijn precies de argumenten geweest van de rechtbank? En op basis daarvan gaan wij bepalen of wij wel of niet in hoger beroep gaan. Wat zou voor je dan nog de reden wezen kennen om in hoger beroep te gaan? Nou, uiteindelijk hebben wij 20 jaar geëist en krijgen wij 18 jaar. Nou, daar zit een verschil tussen. Dat is niet spectaculair, maar het is wel iets om over na te denken van is dat het nou waard om de zaak toch nog eens aan een hoger rechter voor te leggen. Nou, en op onderdeeltjes, althans dat blijkt vandaag in de mondelinge motivering, is de rechtbank natuurlijk niet altijd met ons eens geweest. In de hoofdzaken wel, maar we moeten daar goed naar gaan kijken. Wat zijn precies de argumenten van de rechtbank? En op basis daarvan beslissen wij, gaan we wel of niet in hoger beroep. Ja, en Xavier, deze extra jood. Jasper S. uit dat woord is dus veroordeeld tot een celstraf van 18 jaar in de zaak Vaatstra. De rechter neemde de dubbele verkrachting van en de moord op Marianne Vaatstra ijzingwekkend. En oordeelde dat Jasper tijdens zijn dieren volledig toerekeningsvatbaar was. Na ontwikkelingsreacties brengen we zo gauw mogelijk vanzelfs hier in Jood. Van nou, bedankt voor het zien.